Ja, het staat. Ja, ik heb het al 3 keer omgegooid. En dan wilde die ook gaan staan en dan lag het weer om. Maar we kunnen alleen niet zien of het nou een stier is of dat het een koe is. Ja, bij haar hangt de hele vlies er nog uit. Ja, ze moeten nageboorte moeten nog uit. De baarmoeder ook de... Ja, ze heeft zelfs het vruchtvocht allemaal opgelikt en zo. Ja, dat doet ze. Ze likt hem continu. Ja, ja. Ja, ze is heel erg aan het moederen. Maar ja, het is altijd het tweede kalf, hè. Ja, ja, ja. En dat is hier, laat het. Ja. Ja. Ja, dat zei ik al, ja. Kijk, het gaat al zoeken naar een teken. Ja, net had ze hem vast. Had ze hem vast? Ja, ja, toen liet hij weer los en toen viel ze bijna om.